My dummies, hoe gaat het met jullie? Vandaag gaan we de regelmatige werkwoorden behandelen. Kumbay dummies. Awe nosta vai trata de verbo ng regular. Vandaag één geluid. Ta. Ta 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 ta. Beethoven de Fifth Symphony. Een klankentaal. Met lettergrepen schrijven, met lettergrepen lezen. Ta come, eten. Als we ta 2 keer zeggen, zoals hier met ta ba ta, mag je het afkorten naar tata. Dan doen we hetzelfde toch, tata come, dan waren we of was ik aan het eten. En het derde geluidje is een samengevoegde klank. Mi, a, bo, a, e, a. Die worden samengevoegd naar ma, ba, ela, nos, a, bos, nan, a en nan, a. Ja, de gisteren, voltooid, verleden tijd. Wat is het verschil tussen deze 2 verleden tijden? Hier was je iets aan het doen en je moet ermee doorgaan. Hier was je iets aan het doen, maar je bent ermee klaar en je hebt het gedaan. Zie je, het zijn 2 verschillende acties. De regelmatige werkwoorden, alle regelmatige werkwoorden werken dus bij ons alleen maar met ta, tata en de samengevoegde klanken. Ma, ba, ela, nosa, bosnan, anana. 3 klanken voor alle werkwoorden. Ja, behalve 6. Deze zijn de onregelmatige werkwoorden. Ke, willen. Ja, alleen maar als je wil, dan kan je het leren. Por, kunnen, zie je? Eerst moet je het willen, dan kan je het pas. Als je het kan, ja, dan moet je het de hele dag doen toch? Om gelukkig te zijn. Mister, moeten. Als je het de hele dag mister moet doen, dan weet je het toch? Oh ja, sa. Dan weten we het. En als we het weten, hebben we alles om het te kennen. Als je het kent, conoce, dan heb je alles 10. Ja, dan heb je een 10 voor compliments praten. Ten eerste, hebben en er zijn 10. Dan heb je alles om deze mooie wereldtaal te leren kennen. De werkwoorden, onregelmatige werkwoorden die we net hebben gezien, gebruiken ook dezelfde ontkenning. Zoals deze 3. Oké. Mita, ik ben. Min, het hele werkwoordje. Minta, ik ben niet. Mintata, ik was niet. Mi, onderstreept, zijn altijd de bevestigende klanken. Mi, tata, ik was. En mi, a, die wordt ma. Ja, dit is je ja-kaart. En dit is je nee-kaart. Min, come, ik at niet. Deze, heb niet gegeten. Min, bij, ik ging niet. Ik ging niet. Ma, bij, ik ging wel. Zie je, de 3 klanken die alle werkwoorden inclusief bin en bij gebruiken. Natuurlijk, want het zijn gewoon regelmatige werkwoorden. Behalve die 6 die we net hebben gezien. Nou, dames en heren, dit was dus de samenvatting van de 3 klanken voor al de werkwoorden. En als we dus met elkaar de hele wereld zouden willen praten, dan kunnen we dat doen met deze kaarten en een beroepsgericht pakketje. Ja hoor! Zetten we 2 mensen van verschillende nationaliteiten aan het werk en kunnen we de eerste zaadjes leggen voor een vrede op aarde. Mashadanki, bongshadang, te e verbo ng irregular. Goed, dames en heren. Tot de onregelmatige werkwoorden. Bye bye! Ayo!